Cricut heeft wat nieuws op de markt gebracht. Meerdere nieuwe dingen. En een van de nieuwe dingen zijn de aquarelstiften. Ja, die wil ik natuurlijk wel even gaan uitproberen. En dan wel samen met jullie. Ik ga ze zo in de video met jullie uitpakken. We gaan even in Design Space een design kiezen die al bestaat om te maken. En vervolgens gaan we het maken en kijken hoe deze stiften werken. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en wat ontzettend fijn dat je weer kijkt naar een video van mij. Denk even aan het duimpje omhoog en abonneren. Dat zou echt super fijn zijn voor nog meer creatieve dingen. In dit geval heel veel even van de Cricut, want in die hobby zit ik op dit moment. We gaan de doos even uitpakken en openmaken. Ik heb de aquarelstiften besteld. Voor de Joy uiteraard. Er zitten 8 verschillende kleuren in en een witte stift. Er zit groen in, blauw, paars, rood, oranje, geel, bruin en zwart. Watercolor marker en een brushset is het. En wat je daarvoor nodig hebt zijn ook kaarten, watercolor cards. Want dat papier, dat werkt beter met de stiften. We maken het doosje open. Er zit er een beschermertje op. En daarin zitten dus de verschillende kleuren. Ik ga even eentje pakken. En dan zie je dat er een stiftpunt aan zit. Deze ga je in de Joy stoppen. En dan zit er ook dit bij. Die ga je met water vullen. En dan kan je uiteindelijk de stift zeg maar laten verlopen. Van donker naar licht bijvoorbeeld. En dat doen we op deze kaarten. Je krijgt 12 kaarten en 12 enveloppen om vervolgens te versturen. We gaan even naar de Design Space om een ontwerpje uit te kiezen. Voor deze keer gaan we in de app uploaden, afdraaien en printen. Je kunt hierboven, zodra je de app hebt geopend, kun je hierboven heen en weer. En dan zie je daar staan nieuw aquarelkaarten. Daar klik je op. En dan kun je hier je eerste aquarelkaart kiezen. Of een aquarel holiday card. Of een 4-het met aquarel. Slechts een opmerking. Kun je allemaal bestandjes vinden die je zo kan afdraaien. Met de natuur. Eten en drinken. Strand. Dieren. Sport. Je kunt er eentje uit gaan kiezen. Ik ga er eentje uit kiezen. Ik ga voor deze. Die heeft Ashley Markham gemaakt. En dan klik je hem aan en vervolgens klik je op Customize. Hier beneden ga je even scrollen en dan kan je even naar de lagen kijken. Er staat nergens een uitroepteken bij. Om er zeker van te zijn dat die op mijn kaart past, ga ik even naar vormen en upload ik even een vorm die ik dezelfde maat ga geven als de kaart. Op de computer kan je daar een schabloon voor pakken, die zie ik nu even niet zo snel staan. Dus doen we het gewoon op een andere manier, zoals het ook kan. Slotje eraf. Bij het kopje bewerken kun je de maat ingeven. 10,7 bij 13,9.
En hij staat nu nog ervoor, omdat ik hem later heb geüpload. Om te zorgen dat hij naar achter wordt geplaatst, ga je naar bewerken. Kan je naar verder scrollen en dan heb je opstellen. En dan kies je naar achteren sturen. Nu staat hij achter het plaatje en ik zie eigenlijk gelijk dat hij zo eigenlijk wel heel erg mooi al op de kaart past. Dat betekent dat we hem gaan maken. Daarvoor gaan we deze even weghalen en klikken we op Maak het. Dan heb je een kaartenmat en dan klikken we op Verder gaan. En dan kun je hem hier nog neerzetten hoe je hem er zeg maar op wil hebben. Dan zie ik dat hij mijn Joy niet meer ziet. Dus ik heb even de stekker eruit en gehaald en er weer ingedaan bij de Joy. Dan hoop ik eigenlijk dat hij hem zo vindt. Ja, daar vindt hij hem. En dan klik ik op verbinding maken. En dan ga ik heel even bij alle materialen kijken of ik inderdaad het juiste papier kies. En als je dan naar beneden scrolt, dan zie je hier de stand watercolor cards staan. Er staat als eerste laat de zwarte pen. Dus dat ga ik even doen. En om dit goed te kunnen doen en te filmen met mijn telefoon, ga ik dit even afdraaien vanaf mijn computer. En dan kunnen jullie namelijk zien wat ik moet doen met de Joy. Om de kaart te gaan maken, moeten we als eerst even de kaart erin doen. Je haalt hier het folietje vanaf, dat heb ik al gedaan. Dan gaat dit in principe plakken. Het ene deel schuif je eronder. Goed naar boven zetten. Duwen. En we plakken hem vast. Op de Joy geeft hij precies aan welke pen je moet laden. Nou, hij zegt een Gold 0.8. Ik heb een 1.0. Dit is wat erin zit, dus ik ga het gewoon met deze proberen. Het mesje haal je eruit. Kijk, er zit hier een magneetje, dus zou je hem eventueel daarop kunnen hangen. Je haalt de dop eraf. Stopt hem in de machine. Nu zegt hij de Black 0.4 moet ik laden. Nou, die heb je standaard bij je Joy gekregen. De 0.4. Je ziet dat omdat ik hier een dikkere heb gekozen, zie je dat hij ook niet helemaal open is. Nu geeft hij aan dat ik weer de volgende ook een 0.4 moet laden. Ja, ik heb dit alleen maar in 1 gekregen. Dus dat is iets waar ik dan nu tegenaan loop. Ik ga het wel gewoon proberen en dan zien we wel wat eruit komt. Want ik ben toch al bezig met de kaart. En anders hebben we dus geleerd dat we ergens op moeten letten. De volgende is de mocassin clamp. Oh jee, dit wordt een uitdaging. De mocassin clamp. Brown, yellow, blue, purple, orange. Even denken. Even opzoeken. Ik heb echt geen idee welke hij wil dat ik laat. Ik zie wel een soort fijnschijver-achtig staan. En we leren gelijk. Ik ga toch deze erin doen. Ik weet het even niet namelijk. We zien wel wat er gebeurt. Nu krijgen we de candy corn. We leren hier wel gelijk van dat je echt goed moet opletten of het wel eentje voor een Joy is. Nou, candy corn. Ik denk dat hij dat gele gaat doen. Laten we zo zeggen, ik hoop dat hij nu het gele stukje gaat doen. Ik moet een 0.4 laden, maar die heb ik niet. Dus ik ga deze proberen en dan hopen dat ik de juiste kleur heb gekozen. Zo te zien heb ik de juiste keuze gekozen, want hij gaat inderdaad dat
dingetje maken. Nou, ik heb hem dan geel, maar ik had hem ook oranje kunnen maken, maar voor mij is hij nu geel. Nou moet ik rood laden, geeft hij aan. Gelukkig nu wel een kleur die ik kan begrijpen. Maar eigenlijk zegt hij bij dit bestandje telkens 0,4. Dus we gaan straks even uitzoeken waarom dan, welke ik dan beter had kunnen kiezen. En de laatste die ik moet laden is dan de gele. Maar dan doe ik het lekker even andersom, want dan ga ik nu de oranje pakken. Kijk, en nu is die klaar. Kijk, en dat de kaart dan niet helemaal de juiste kleurtjes heeft, daar ging het natuurlijk even niet om. Het gaat er natuurlijk om dat we uiteindelijk met dit gaan kleuren. Je hebt deze nodig. En even een wc-papiertje of iets. Een wc-papiertje. En het lijkt mij het leukst. Even voelen of dit nat is. Zo. Voelt nog niet echt nat. Ik begin even met een wat donkere kleur. Ja. Ik heb heel even hierin geknepen, zodat ik kan zien, kijk, nou komt er echt water uit. Want ik merkte dat het droog was, kijk. En als het droog is, doet het natuurlijk niks. En als het nat is... Oh, niet te veel water willen we hebben. Kijk, dan krijg je een druppel, dus daar moet je even op letten. Dat is een beetje zonde, als je te veel water hebt. Je ziet dat het water zich dus met de stift vermengt. En dat maakt het dus dat aquarel natuurlijk. Want des te meer groen ik oppak, des te donkerder groen hetgeen daarnaast wordt. Je ziet nu een heel klein stipje groen erop. Als ik dat op het papiertje doe, is het eigenlijk gelijk weg en is je stift dus gelijk weer schoon. Dan gaan we even naar een andere kleur. Het geeft je kaart wel echt een heel leuk effect. Er blijft bijna niks op die waterpen zitten. Je veegt het er ook echt zo van af, waardoor je gewoon door kan gaan naar de volgende kleur. Ik weet niet of je het goed kan zien, er zit nog wel een heel klein kleurtje op mijn pen. Maar ik denk dat dat komt omdat je toch echt wel op moet letten dat je niet door deze gaat. Het valt eigenlijk wel heel erg mee hoor, het geeft niet meer af. Nou, de pen is dus weer mooi schoon. Daar kun je dus vervolgens weer de dop op doen. En dan is dit het resultaat van het kaartje. Ik had hier en daar dus voor dit kaartje niet de pen die eigenlijk beschreven stond. Ik ga nog even met jullie kijken in het systeem of ik dat dan van tevoren had kunnen zien en kunnen lezen. We gaan even op de computer terug naar het kaartje. Dat is voor mij even wat makkelijker. Hier was het kaartje wat ik ging maken. En als ik die aanklik, dan had ik hier in dit stukje niet kunnen zien. Ja, glittergelpen, dat had ik kunnen zien. En aquarelmakers, maar die glittergelpen in bruin, die had ik dus niet kunnen zien. Die had ik kunnen zien, bedoel ik. En dan had ik iets anders kunnen kiezen bijvoorbeeld, omdat je die niet hebt. Ik weet dat heel veel mensen doen deze bijvoorbeeld. En dan zie je dat je duidelijk welke je nodig hebt. De aquarelmakers rood, oranje, geel en groen en bruin. Die heb je. En er staan precies dingen in beschreven hoe je het moet doen. Dus kijk van tevoren goed wat je nodig hebt. Die zijn toevallig met die moet je dan gelijk toevoegen aan de canvas. Er staat geen beschrijving bij. Maar zodra ik bijvoorbeeld, laten we er nog eentje met deze bijvoorbeeld. Als die laat,
Dan staat er wel de aquarel brush set gebruiken. Er staat verder dan niet welke je nodig hebt. Dus dat is gewoon even zoeken en kijken. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren op mijn kanaal. Ik hoop dat je hier iets aan hebt. Een nieuw product. Wel erg leuk. Ik kan een beetje met dik en dun werken. Het heeft wel echt een leuk effect. En hopelijk tot een volgende keer waarin we weer andere dingen gaan laten zien.